Vibration. um Welcome. This is the energy vibration reading. Lezing voor de Kreeft, Sun, Moon, and Rising sign. En ik moet best wel zeggen, bedankt voor de terugkomst. Bedankt voor de steun. En niet vergeten om te luisteren naar je Sun, Moon, and Rising sign. Oké? Zeer positive energy vibration. Ik moet tegen jullie zeggen. Het is een maand van genezen. En het affect de dames 45 en ouder. Nou, we gaan even kijken voor deze maand. Het is een situatie wat heeft mee te maken. De maand energy is the energy of the star. En de energy of the star is een zeer positieve situatie. It's the energy of a star and is in a positive situatie. Nou, we gaan even the energy van justice is here. You have the outcomes from the world. Dus it is an emotional tijd. Het is as if iets van de verleden komt terug. En hier wordt een genezen hiervan. En dit is best wel goed. Oké. Wat hebben wij hier is dat we hebben de situatie van een genezen dat komt binnen. De man te hebben de energie van de lucht. Je bent een water energy. Het is wel een emotional maand. Sommige van jullie komen achter dat je oma, je schoonmoeder, je overgrootmoeder of je moeder of there's energy kind kan overlijden omdat there's a baby heartbreak. Yeah, there's a baby heartbreak and that sort of a thing. De maand of 5 weken, je begint met een heartbreak. Okay? And sommige van jullie have this loss van een waterman weeskal of tweeling. Waterman weeskal of tweeling. Okay? Jullie dames 40 jaar en ouder. Ik ken je dokter of ik ken je dochtervrienden. Oké? Dus deze dame, dat is een waterman, weeskal of tweeling. Ken je dokter of je dochter, een vriendin of zo. Of je zonvriendin. Dus in de derde week, het heeft een situatie te maken met jullie dames 40 jaar ouder. Daar is echt liegen en bedriegen. Heel veel leugens. Dat is vertel. En de energie van de moon heeft mee te maken met een scorpionnetje. Dus. Als we bekijken de maand. Sommige van jullie hebben. Sommige van jullie hebben een situatie waar. Daar was zoveel leugens en bedriegen. Ik heb met je dokter. Of je schoondochter of een andere meisje dat is in de family gekomen en je komt achter dat deze persoon was niet eerlijk en oprecht. Liegen en bedriegen. De energie van de scorpion en het heeft mee te maken met je zoon of je dochter. Dat is een scorpionnetje, oké? Omdat de energie van de moon. Dit heeft een effect ook dat sommige van jullie komen achter dat iemand dat is een stiermaker of steenbok zit je teken te werken, oké? Maar het gaat je niet affect, geen effect komt daarop. Whatever de situatie dat je hebt met een waterman, weeskal of tweeling, dat je hebt echt. Je gaat je rug hier terug hier om deze meisje en wat ze heeft gedaan, oké? Want het is een meisje. Je gaat je rug terug hier en verlaat wat deze meisje heeft gedaan. Het is een karmatic situatie, echte karmatic situatie. En het heeft mee te maken met negatieve mensen en leugens en bedriegen onder de 10 van zware. En van jullie dames 45 en ouder, daar is heel veel leugens dat je hebt gedaan. Sommige van jullie in de 4e week naar de 5e week,
De nog van Pentacles komt in. Dus is een stiermaak of stenbok man. Boven de leeftijd van 45. Wees voorzichtig met deze man. Omdat daar komt een eind naar de situatie met deze man. Deze man zit je teken te spelen. En nu een eind komt hierna. Nou, de dame dat jullie hebben mee te maken met op de workfloor of in whatever manier je komt in aanraking met deze dame, dat is een waterman, een weeskal of een tweeling. Je draait je rug hierna en het is een karmatic situatie. Het is echt een karmatic situatie, maar nu komt het tot een eind. Oké? De energie van de toren komt in de tweede week en het komt tot een eind. Als we bekijken de tweede week naar de derde week, voor jullie dames, dat hebben een kind, een dokter of een schoondokter of iemand, een familieleider, dat is een waterman, weeskal of tweeling tussen de leeftijd van 25 en 45. Je zet je rug hier tegen dat persoon. Het is een karmatic situatie. Je zegt no, gaat niet meer. Ik breng een eind hierna. Ik wil je niet meer zien en dat soort van ding. Ik wil je echt niet meer zien. Als we bekijken jullie vrouw, 45 en over, heb je niet de waarheid verteld over een situatie. En de energie van de dove heeft mee te maken met een man. Het kan je partner. En je kan achterkomen dat je partner, dat is een stiermaker, standback boven de leeftijd van 45. Ik ken je partner, ik ken je broer, ik ken je vader, ik ken je zwakke. Heeft mee te maken met deze empress. Deze empress is een zeer opgeleide vrouw. Iemand dat is bekend, want ze hebben een status van bekendheid. En iets dat jullie hebben niet de waarheid over deze vrouw verteld. En ik ga het een beetje uitkomen. Jullie zitten echt tegen deze vrouw te werken. En het gaat echt uitkomen. Nou, wat ik zie hier is dat je moeder heeft iets lelijk tegen deze vrouw gedaan. En het kost een kind zijn leven. Het is zoiets als je moeder heeft besloten iets. En het kost je kind het leven. Letterlijk of figuurlijk. Oké? Dus je kan letterlijk kost je kind het leven. Dat je gaat tegen de moeder zegt. Nee, neem de kind niet naar de dokter. En dan geef hem dit en dat en dat. En dan het is niet gelukt en je kost de kind het leven. Of het kan dat door je moeder een beslissing kan maken over je kind tegen de vader en moeder. Dat maakt je leven kapot. Oké? Dus door je moeder hebben jou geadviseerd om dingen te doen. Het kost een kind het leven en het kost een oplossing, een grote ding tussen de biological ouders of de ouders. Oké? Dus dat is een situatie dat gaat uitspelen voor veel mensen. Ik zie leugens en bedriegen in de vierde weken. En ik heb mee te maken met de iemand dat is. Ik zie leugen en bedriegen. En dit heeft mee te maken met een man. Dat is een stiermaker of steenbok. Hij heeft niet de waarheid verteld. Hij heeft echt niet de waarheid verteld, oké? En het heeft mee te maken met de moeder. Is as if sommige van jullie dames 45 jaar en ouder hebben een broer en de moeder. Jullie hebben niet de waarheid verteld en de kind komt achter dat, oké? Het kind gaat daar achter komen. Nou, ik zie het einde van de situatie. Jullie zet je rok daarna. En weet je hoe sommige van jullie komen echt op de situatie waar je gaat even alles loslaten en vooruit kijken. Nou, sommige van jullie dat komen in aanraking met iemand dat is een vis, een Aries. Dat is een ram, leeuw of weeskal. Je gaat even connecten met de family, in de family, oké? En ze gaat alles beter. Ze gaat helpen om alles beter. Dus daar is iemand
in the family that is the Prince of Wands. The Prince of Wands. There is a Ram layer on a Sagittarius. En hij gaat deze situatie... hij gaat deze situatie even goed gaan maken. Oh. Dit kan je zon... Dit kan je zon zijn. Dit is een vrouw. Hij gaat de situatie goed maken. Oké. Wauw. Oké. Nou. Mensen tussen de leeftijd van 45 en 25 en 40. We hebben de situatie waar positief nieuws komt naar jullie naartoe. Sommige van jullie gaat niet echt verdriet over een situatie, maar je hebt problemen met je oma. Er is een ongeluk aan je oma. Sommige van jullie tussen de leeftijd van 15 en 25. Er is een ongeluk met je broer of je vrienden of zo. Je kind is overlijden. Hier. Ik ken een ongeluk, maar je kind is overlijden. Daar. Daar. Daar is een ongeluk. Je kind is overlijden. Wees voorzichtig. Oké. En we gaan het even verder. Een cycle. En daar komt een eind naar een situatie. En de situatie heeft mee te maken met een schorpionnetje. Sommige van jullie was in een relatie met een schorpionnetje. En daar komt een eind. It is zoiets als je partner of zo komt daarachter. Heel veel conflict, gossip op je werk. Er is heel veel kletsen over jou op je werk. Dus, nou zeg. Als we gaan even verder, we zien de energie van de mensen tussen de leeftijd van 25 en 45. Er is vrede. Ik zie heel veel van jullie gaat uitsteppen en dat soort van ding. Sommige van jullie hebben een conflict van mening met een water- en een weeskal of een tweeling. Een conflict van een tweeling. En deze kan een conflict met anderen. Ik ken met je moeder. Maar je zit echt... ik ken met je moeder. Maar het is een conflict van anderen. Daar is verdriet met deze situatie. En deze situatie kan hebben mee te maken met een schorpionnetje. Oké. Als we gaan eens even verder bekijken. Ik zie een eind van de situatie. Je bent blij dat deze situatie is beëindigd. En je gaat even verder uit in je leven. Sommige van jullie krijgen informatie dat iemand in je familie gaat overlijden. Verdriet. Iemand in je familie gaat overlijden. Verdriet komt op voor jullie. Iemand in je familie gaat overlijden of je familie leven komt tot een einde. Dan voor de dames 45 en ouder. Je moet stoppen met de zorgen. Je maakt zoveel zorgen. Laat het los. Laat het los. Zet je zorgen in liefde. Als je zet je zorgen in liefde. Mensen vergeven mensen voor wat ze hebben gedaan. Mensen nemen niet altijd alles op en dat soort van dingen. Daar komt een einde aan een situatie en een genezing. Sommige van jullie, je moeder gaat overlijden. Oké? Dames boven de leeftijd van 45, je moeder komt te overlijden. Je moeder komt echt te overlijden. Oké? Als we gaan even kijken, we gaan deze situatie even... we gaan even deze situatie bekijken. Heel veel conflict op je werk. Heel veel conflict op je werk.
is niet zo lekker voor jullie op je werk, of is het niet zo lekker voor jullie in de family, is niet zo lekker momenteel, is dat je houdt zoveel dingen, emotional dingen in. Oké, sommige van jullie mensen gaan vinden dat je houdt alles vast. Laat ze even dat denken, laat het los, oké? Dan gaan we even verder en we gaan even kijken. Mannen 45 jaar en ouder. Ik zie je dwars tegen je schoonmoeder of je schoonmoeder of je moeder of zo. En je zegt, en nou rest de situatie, weet je. Het is zo, het says, nou, je hebt de foute beslissing, foute dingen aan ons gegeven. En nou, je kostte ons heel veel, dus nou laat maar. Ja, ik zie de vrouw zitten. Je zegt nee, nou, ik heb de laatste woord. Nou, we hebben niet de juiste dingen gedaan. En nou komen wij best wel hier in aanraking. Maar je hebt een sterke foundation, oké? Tegen deze situatie. Maar het is een family situatie. Je gaat even zeggen, ja, ik wist dat ik het niet naar jou geluisterd en doe de juiste ding. Dat ga je zeggen en dan behind you. Je laat los van je laat echt de zorgen los en je zegt ja nou whatever it is. Maar je maakt wel zorgen over je vrouw. En je wist dat je had gewoon naar jezelf geluisterd, naar je schoonmoeder en je vrouw, oké? Je hebt verdriet, zoveel kletsen, zoveel praten, je hebt verdriet. En in de liefde, je probeert de puzzel, of je probeert de coin terug in elkaar, oké? Omdat zoveel is gebeurd. Zoveel is gebeurd. En je probeert te balance out de dingen. Je probeert echt te balance out de dingen. Dus hier zie ik best wel in je financial world, geld gaat best wel binnenkomen. Je hebt 88, het is best wel goed. Ik zie sterk stabiel in je leven. Ik zie nieuwe start. Komt voor sommigen van jullie, maar ik zie de einde. Je moeder of oma of zo gaat overlijden. Dus wees voorzichtig daar. Het is de maand van genezen, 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 genezen. Het is de maand om op te roepen voor genezen. Het is zeer belangrijk dat je vraagt voor genezen. En het is een maand van emotional balance, emotional genezen. Je gaat loslaten de moeilijkheden in je leven. En je vraagt op een nieuwe stability in je leven. En hier gaan wij even zeggen ja. Hier gaan wij even zeggen ja. Ik kan dit nou loslaten. Ja, ik doe wat ik kan in de verleden en nou loslaten. Er is heel veel verdriet, omdat jullie proberen iemand leven kapot te maken en de persoon heeft alleen liefde voor jullie. En dat is gewoon een beetje verkeerd. Oké, dat is just een beetje verkeerd. Oké. Het is een beetje verkeerd. Dus ja, ik ben zo als ik wist iedereen het best. En wat jij van mij wist, pas op, van wekens door, je krijgt het best wel terug. En wees alleen goed voor mens, omdat goed komt terug naar jou tenfold. 10 keer round, oké? Ik hou van jullie. Delen deze video en ik spreek jullie volgende maand. Namaste.